ik ben Prins Arno de Eerste. Ik ben Arno Hermans. Ik ben getrouwd met Wendy. We hebben geen kinderen. We hebben wel een hond, Blitz. Ja, dat is een kruising tussen een Labrador, Berner Senne en een Rottweiler. En een levende hond, ja, een super levende hond. Ik ben van beroep loonwerker. En ja, daar hoef ik niet voorbij te doen, want daar heb ik eigenlijk mijn hangen vol. En een loonwerker die, ja, we verzorgen werkzaamheden op de akkers voor agrariërs, zeg maar. Grote en kleine machines. Hier in de regio heb je misschien wel gezien, er staat heel veel prei. En dat is, prei, dat is een specifieke teelt en speeërs. En daar zijn we nog wel in gespecialiseerd. En daar huren grote machines bij, maar ook kleine machines. Dus, en daar doen we die loonwerkzaamheden doen we heel veel. Maar ook pataten, bieten, granen. Dit is de tijd van mijn leven. Ik zal alles nog geven. Ja, Prins best maar een keer, dus dat moest ze gaan school doen. En, ja, dat zal nog wel eens mij moeilijk weer. En als het tegen de tijd van de carnaval als het een fijn lenteweer is en we hebben druk, dan zal er wel een door wat geschoven moeten weer in de vangen. Maar ja, ik ga mijn best doen om toch dit jaar vooral Prins te zien. Dus dan moet het werk maar een beetje schuiven. En ja, dat zal niet iedereen even keer hebben. Maar ja, Prins best maar een keer en daar moesten we van genieten. Hè. Dus nou, als ik zonnes. Dan begint de carnaval of de vastelovenddag en dan eerst naar de kerk, dan naar de Muk. Dat is in Bree ook zo'n schone dag. Vuur lachen. Ja, daarna is de receptie van de Prins en dan gaat de dag eraf. En 's maandags dan is het de spanning voor de optocht. En dat is altijd, ja, zeker als ze in de optochtcommissie zit of als ze met een optocht mee dus, is dat altijd een nieuwe sensatie. Nou, en als het een optocht geweest is, dan zit ze te wachten op de prijs natuurlijk. Dan is de prijsuitreiking en dan baast het feest wel los. En op dinsdag hebben we nog de boerenbroelef. Het was een woensdagavond. Ik zat op een film te kijken op de bank. Ik was een beetje klaar. 19 oktober was dat. En ja, dan ging een telefoon, ik denk, non, je belt me nog zo laat. Dus ik loop naar de keuken, ik pak een telefoon, ik kijk op de telefoon, ja, toen was ik nog. Ik denk, ja, die belt me maar voor één ding. Ja, waarom niet? Ja? De Prins wist maar één keer, die kans kreeg maar één keer. En als ze nee zegt, moest ze nu een goede reden hebben, vind ik. Of dan moest ik niet willen. Ik heb wel even getwijfeld. Ik was een pap tijd altijd gezegd, die kans kreeg maar één keer en dan moest geen nee zeggen. Dat was de eerste week was dat moeilijk, want dan denken ze iedereen zuiten dan dicht dat ze dit gevraagd hebben. Maar ja, dat is natuurlijk niet zo. Hè. Maar dan moest je gewoon ja, niet te veel over praten. Een beetje, dat is goed geheim gebleven in Maria. Al weet ik niet wat ik gisteravond deed, maar ik weet zeker. Ja, dat wordt één groot feest dit jaar. Ja, net wie elk jaar, maar dit jaar maak ik het van een andere kant mee. En ja, wie het is, dat kan ik als woensdag vertellen, dan weet ik het. Ja, de optocht vind ik altijd een spannend gedöns, maar of dat dit jaar ook zo is, ik denk het wel. Want nu, ja, nu moet ik zelf met, en anders dan moet ik kijken dat het goed ging. Ja, dit is de tijd van mijn leven. Ik zal alles nog geven. Het wordt niet later, maar vroeger, 5x11, toen maar gaas het is zuiger. En dan wens ik alle habben naar binnen en alle mensen in Piel en Maas een verrekken schone vastelovend. Alaaf.